Goede Marisola. Dit is Mr. John Peters hier van Deemuet op 1250 KIKZ. On the internet www.kikz.ksem en Lota op YouTube en WhatsApp. Check dat wel wieder. Wir sind in Filippa, Kapitel 2. Amen. Wir wünschen Ihnen eine frohe Weihnachtszeit dit Jahr. Weihnachten ist nicht bloß ein Tag, das ist eine Zeit, nicht so? Das ist eine Weihnachtszeit. Eine Zeit von Frieden, von Nachdenken. Und besonders ans Denken halten, dass der beste Jever, oder der uns gegeben hat, das ist uns himmlische Vater, hat uns alles gegeben, hat nichts tegengehalten. Wir sind einzige Sehnjaft, von anderen Menschen gestorben. Das ist das vollabste, beste Geschenk, was es gibt, nicht so? Nu, fehlt das bloß im Glauben anzunehmen, das fehlt euch zu verdienen, das wird euch betont, du brauchst die euch dort taub schaffen, der Lesung der erste betont, der erste vollbracht, der erste taub geschafft, von den Banker selbst. Du wo wir Schuld hatten, der hat uns die Schuld gestrickt. Die sagt, er bloß da noch geschrieben. Und das will das Evangelium das verstellen wird. Das Evangelium das bedient gute Neuigkeiten. Und wir haben hier immer gute Neuigkeiten zu mitteilen. Wir sind in den Filippa-Brief, das ist Filippa Kapitel 2. Bevor mal haben wir Kapitel 1 eben gekickt, bekickt. Und wir haben uns denken gehalten, dass Paulus redet 12 Mal in den Filippa-Brief von Frieden. Wo wir Paulus haben wir im Gefängnis, haben wir bekehrt, haben wir fast. Warum? Wegen er das Evangelium gepredigt hat. Er freut sich für die Filippa, Glauben. Er freut sich für ihre Unterstützung. Er freut sich nicht zu sehr für die Eineinigkeit. Er sagt in Kapitel 4, das sind zwei Mumpjes, was sich uneinig sind. Hier hat sich so, die haben dann vielleicht mitgehalten mit der evangelischen Arbeit. Und die sind sich uneinig geworden. Paulus ist gleich Hühnchen, der sagt bloß, dort durcharbeiten, schaff für Einigkeit, dort bereden, haben wir das Schuld. Aber all dort hat er freut sich für die Filippa, und besonders für der Glauben. Er betet für ihn, dass sie würden die Wahrheit zu hören kriegen, und dass sie würden wieder anstehen für Jesus Christus, und er betet für ihre Einigkeit. Und so, denkt daran, dass Einigkeit ist fein, aber Einigkeit muss mit Wahrheit zurückgehen. Du kannst eine große Einigkeit sein, aber nicht Wahrheit. Du kannst eine Wahrheit sein, aber nicht die Einigkeit. Das muss zupassen. Das muss zuschaffen. Ich denke an die Chemopillen, die ich mir abschlucken darf. Ich habe mit den Feriendoktor beredet, ich will 2 am Morgens und 2 am Abends. Dann wäre es nicht so streng für mich. Und ich habe einen neuen Doktor, der alte Doktor ist retired, und der neue Doktor, ich sehe, wo ich das deute, wir wollen trägen, all die Feier tijdelijk. Ich sehe, wegen die Perlen sind sich einig. Die Perlen, die schaffen taub, die schaffen in Einigkeit, die muss die alle Feier tijdelijk abschlagen. Nicht euch dort, und jetzt war ein bisschen strenger, aber ich kann auch werden. Die Perlen sind sich einig. Die haben einen Knoll, das schafft. Und was von Knoll kann ich heute nicht haben, was von Einfluss, wo ihr sind, wollt ihr nicht sein, wenn die Einigkeit ist, danach mit der Wahrheit taub. Die Wahrheit ist Jesus Christus. Das ist die Wahrheit mit ein großes W. Auf Englisch würde sein Truth with a capital T. Wir hatten uns ein bisschen festgestellt, wie viel eine Kirche tun kann, was für einen großen Einfluss die haben, wenn er tun ist, wer den Namen kriegt. Auf Englisch, it's amazing what a church can do when it doesn't matter who gets the credit. Weil wir uns einer für den anderen freien. Wenn den einen geirrt wird, frei wir uns alle. Wenn den einen Schlag hat, dann trüben wir taub, nicht so? Und ich kann noch ein Beispiel für die Einigkeit. Und das ist Schnee. Ein Schneeflock, ganz für sich selbst, ist nicht sehr stark. Das verschmilzt wird. Hat gleich eine große Macht. Aber wenn die Billionen und Billionen Schneeflecken taub backen ist, und die schaffen in Einigkeit, dann kann sogar ein großer Sami von Heavy raufrutschen. Das wird
wo het beeld zal zijn van de gemeente van de kerk Jezus Christi. Nu zijn we dan bij kapitel 2. En in der Paulus de Filippa denken houden. Nicht was waren einig te zijn, aber hij beter nach en hij deed moeten spreken, moet je Deemuetich zijn. Deemuet is dat geendeel van de hielgmeet. Een ander woord voor de hielgmeet dat is vielleicht grootschit. Want je hebt mensen die doen zich groot. Die doen zich vielleicht groot over wat ze aan kunnen opschaffen. Die doen zich vielleicht groot over wer ze zijn. Die doen zich vielleicht groot over wat ze aan kunnen doen. Oder wie klug ze zijn. Oder wie het laat. En zo wieder. Und wat zijn hier te zijn? Krijgt es Paulus. Paulus sagt, ziet Deemuetich. En dan brengt hij een voorbeeld, een bijspel van de Deemuetichste wat jemals geleefd heeft. En dat weer Jezus Christus zelfs. Hij zei voets in Filippa, ziet zo je zon, ziet zo eingesteld en je verstand en je denken en je gemeen, zoals Jezus Christus weer. En dan brengt hij een bijspel. Wo de Jezus Christus de Deemuet betekenen. Wel, hij weer niet groot, hij had geen havengoed, hij verleidt zich op anderen, hij ging te voet en hij deint en deint en deint. Dat grootste bijspel van zijn Deemuetigheid, dat is dat laatste openmaal, waar die gingen zich aanvangen te strijden. En over wat strijden ze zich? Wer wordt nummer 1 zijn en dat kan niet recht. Wer wordt het verste zijn? Wer wordt het hechtste zijn? En dan zegt het dat Jezus stond op en bong zich een handdoek aan en knijdt zich voor ihre feit en was ihre feit. So niet denken aan. De mensen wat gemerkt werden, de feit worden gewaschen van die wie eind gemerkt had. Dat moet ik nog eenmaal zeggen. De mensen wat gemerkt werden, die laten zich op eenmaal ihre feit waschen van denen die eind gemerkt had. Dat is de grootste Deemuet wat mij kan bijvallen. En dan sagt Paulus hier in Filippa 2, dat is nog een bijspel van waar Deemuetich Jezus weer. Hij verleidt de heerlijkheid van hemel. Al dat wat in hemel schijn maakt, dat verleidt hij. Hij brengt sogar het woord, hij trekt zich tot uit. En dan kwam hij naar eerd, als een mens zegt het. En hij dient ons, hij leeft voor ons. Hij wordt treurig. En dan ging hij ganz wat in de dood omkreet. En dat is nog waar. Een bijspel van de Deemuetigheid. Dat kriegt weer voor de slechtste mensen, dat weer voor de leerklas, dat weer de grootste, strengste straf wat de ruimte zich kan niet denken, om een mens je schuld te schoon brengen. En ons God noemt dat strengste, de straf wat het altijd om scheen weer, en hij noemt dat kriegt op zich en starf voor mij en die. Nu zegt Paulus, ik heb niet hoog zo zijn als Jezus weer, wat wil we niet gaan, niet zo? En ik zeg hier om ons denken houden, van Jezus Christus, der ons gemerkt heeft. De rechtste wat het gegeven heeft, der heeft alles, dat alles ziet. De schrift zegt 1000 vij op een boord dat zijn zien. Want deze zit niet groot staat. Waarom wil hij die dan nog gezegd om ons met irgendwat groot te doen? Weet je wat mij verder helpen deed? Hart me naar dit. Wat deed ik? Ik deed grootste Oudmen holen. Ik deed grootste laf holen. Ik deed Nen holen en Ruud holen. Van wie komt die laf? Ik had het niet gemerkt. Ik kon die niet produceren. Der is Juba en der is vrij. Wer jaagt mir die laf? Jezus Christus, God de Vader. En mijn bras bomst er hard. Duizenden en duizenden om dag. Miljoenen en miljoenen im leven. Wanneer hij wenigstens lang genoeg leeft. Wat komt het dat het hard on battery, on chargen. We moeten je alles chargen. Onze phones, onze radios, onze earpieces, alles moet je chargen. So. Wat komt het dat ons hart tijd verschaft on chargen? Dat is een geschenk van God. Nu heb ik niet vrij voor die. Dat die gezond bent, dat die moed hast, dat die ademen kost, dat die een hart bumst, dat die een verstand schaft, dat die een vingers kost moven, die een feit, een fout verwonderen. Ja, je hebt die dat. Niet die zelfs. God de Vader, Jezus Christus, der alles gemerkt heeft. Hebben we daar nog niet gezegd om groot te zijn? Nee, nee, nee. Man kan zijn mensen, die hebben meer hebben gehad, hebben meer geld als anderen. Zullen ze groot doen? Nee. Wat zullen die doen? Dankbaar zijn. Van wie komt dat her, zum rijkdom te opzamelen? Van wie komt dat geschenk her, die golf, zum wetenschap hebben? Dat komt ook van God. So wat kan een rijker zich dan groot doen? Dat kan weg. Die rijker, die is verder rijk geworden door de hulp van arbeiders, van andere mensen. Die zal dus dankbaar zijn.
En we zijn ook dankbaar voor die rijken. En we dan die motto spreken. Blijf Deemuetich. Denk van wo dat komt. God kan het in een ogenblik voortnemen. Steeds heeft het maar beleefd aan in 1929. Biljoenen dollar weer op eenmaal niet weet. Dat geld had geen weet. De stockmarket had gecrashed. De economische systeem weer verbruikt. En dan heeft hij steeds 10 zeer arme jaren gehad en dan de depression. Dan deed ze niet eten even lood. Nu in de werkelijkheid, dat wordt er dan nog gereest, dat schaats en dat deed eten. En zo, dat kon in een nacht, kon het rijkdom voet zijn. Zo, wer heeft niet gezegd om zich groot te doen? Niet einer, keiner. Dat Jezus zich groot? Niet einmal. Hij weer, de Deemuetich is daar, waar het juist. En hij wijst ons dat, waar dat zal zijn. En zo, niet dat Paulus zijn, dat werkelt zich alle aan Jezus, waar we zo zijn als hij weer. Hij brengt ons de eenigheid, hij brengt ons de Deemuet, en hij brengt ons de vrede. Ja, is het niet wondervol? En zo, trainen dat rijkdom, wie heeft hij dat? Heeft Moses zei, God heeft hij de goud met ik worden. God heeft hij dat land, God heeft hij de stad, God heeft hij de oudmen zelfs. Dat je voor rijke mensen, daar hebben we ook gegeven zijn weg. Weet je, we zijn alle afhankelijk van God, van onze gezondheid, voor de lof wat we hebben, dat het hart wieder bums. Hebben we niet gezegd om groot te zijn? Niet eind, niet een bestje. Ik ben niet beter als du. Ik ben niet hecht als du. God is mij krijgt zo goed als die, en hij is die krijgt zo goed als mij. Wat dat? Dat is ons verduimetje. Deemuet zegt bloos, ik zie dankbaar voor wat God mij heeft. Onarm zie ik niet, met arm zie ik en heb ik alles. Nog eenmaal. On God zie ik niet en heb ik niet. Met arm zie ik alles en ik heb alles. Tegen Jezus Christus. Zullen we dan niet bloos veel zijn en arm zijn? Nee, dat is niet God in plan. Dat is niet God in wel. Ja, men vroeg me mal, als ik aan rijkdom blijft, uit op Engels de prosperity boodschap. De prosperity boodschap hebben viele predikers overdreven. Ze willen zijn, want die kerk van het allerjuiste wat God die 1003 heeft. Ik geloof niet aan dat, maar ik zeg, ik geloof aan de westerse prosperity. Ik geloof aan de sprechersart. Sprecher zegt dat de Fühler, die blijft slopen en brengt de aard niet aan, dan de bult om. Hij zegt, de mens wat de held op schaffen, de staat tätig op, brengt zijn aard aan en haftig wordt. Wenn ik nu vandaag would be Sonic Hooken drinken, oder thuis voor een TV zetten, de bills würden bald abstupseln, bald würde ich nicht nur 4 haben im Haus, nicht groß, nicht arm. Aber die Mensch, wat er schaffen fährt und sagt, der wird wiederkommen. Dat is Gott sein Plan, Gott sein Will. Aan de andere hand, die Golf, zum Menschen an Arbeit stellen, zum Dinge bühen, zum Dinge taufstellen, zum ein Business bühen, wir danken Gott für ihn. Wir freuen uns, aber wir werden immer an denken, von wo das kommt. Von wo das kommt, von Gott selbst. En dat merkt ons Deemuetich niet zo, mijn vriend. God te zijn van Deus Mars.